Zou je jezelf kunnen voorstellen? Rudy van Els. Ik woon en werk al een tijdje in Brazilie. Ik ben daar verbonden als docent op de Universiteit van Brazilie. Ja. Wat heeft de ambassade van Brazilië te bieden voor de Surinaamse studenten? Wel, Brazilië als ons grootste buurland heeft heel veel mogelijkheden voor verdere studie op universitair niveau, op bachelorsniveau, op master- en op PhD-niveau. Maar Brazilië heeft meer dan 100 universiteiten, grote universiteiten, die heel goed gerankt staan in de regio, waar wij als Surinamers makkelijk kunnen binnenkomen voor verdere studie. Is er ook een mogelijkheid tot een studiebeurs? Ja, er zijn bepaalde beurzen, scholarships vanuit de Braziliaanse regering, die jullie kunnen aanvragen via de Braziliaanse ambassade. Er zijn ook mogelijkheden om zelf te gaan voor verdere studie, vooral voor die masters- en PhD-opleidingen in Brazilië, waar je met je Surinaamse diploma van onze universiteit kan je wel inschrijven als graduate student. En er zijn veel mogelijkheden, want Brazilië is een groot land. Het is een land met 200 miljoen inwoners, tientallen grote miljoenen steden en goede universiteiten. En belangrijker nog, het hoger onderwijs daar is gratis. Je betaalt geen schoolgeld op de federale universiteiten. Als we gekeken naar de studiebeurzen, hoe kan een student in aanmerking komen voor zo'n beurs? Wel, eerste uitdaging is om de taal te leren. Toch, sowieso, want daar moet je Portugees praten. Er zijn nu een aantal cursussen gemaakt om studenten voor te bereiden voor een Portugese carrière, om de taal te leren via de Braziliaanse ambassade. En daarna kijken we wat Brazilië te bieden heeft op de websites, op de verschillende media waar je informatie kan vinden. En als we kijken, u had daarnet aangehaald dat er een hoge opleiding is waarbij je geen schoolgeld hoeft te betalen. Misschien zou u me meer informatie daarover kunnen geven? Ja, de federale universiteiten in Brazilië, de grote universiteiten, per wet zijn gratis. Dus er is een zware selectie om binnen te komen, want alleen de beste studenten komen op zo'n universiteit. En wij kunnen meedingen voor een plaatsje om daar te gaan studeren. En is een hele uitdaging. Dus de schoolprestaties van een student moet zeker goed zijn? Ja, zo is het. Maar we hebben heel goede studenten hier in Suriname. Er is genoeg plaats voor iedereen daar. En ik beveel het aan. Ik ben al een tijdje daar. En ik zeg altijd, laat de taal geen barrière zijn. Integendeel, als je je studie doet in een ander land, dan leer je een taal daarbij. En dat kan je meenemen als voordeel voor je verdere werk. Is zo'n studiebeurs geheel gedekt, dus de kosten? De beurzen die de Braziliaanse overheid geeft, die worden geheel gedekt. En daarmee kan je echt studentenleven leiden in Brazilië. Er zijn beurzen voor undergraduate, bachelors en ook masters- en PhD-niveau. Dus alle studierichtingen, de student heeft keuze naar verschillende studierichtingen? Er zijn meer dan 100 universiteiten met aantal, elke met zeker zo'n 20 tot 30 cursussen. Dus er is genoeg keuze. Je kan gaan in het noorden van Brazilië, je kan gaan in het zuiden van Brazilië, dicht bij Argentinië. Het is een hele nieuwe uitdaging en het beveel het ten sterkste aan. U bent zelf docent in Brazilië. Wat is uw ervaring als docent in Brazilië? Wel, ik ben docent op de Universiteit van Brazilië. Uitdaging. Ik heb mijn hele carrière kunnen bouwen, academisch, in Zuid-Amerika. En onze studenten hier in Suriname hebben een goede basis om mee te kunnen lopen in het Braziliaans onderwijssysteem. En gekeken naar de Surinaamse studenten die in Brazilië studeren, hoe doen zij daar? Ik heb een aantal studenten mogen begeleiden in Brazilië. Laatst hebben we drie masterstudenten afgeleverd in de mechatronics engineering, dat is mijn richting. Ik heb ook studenten laten halen voor een stageperiode in Brazilië de laatste 4-5 jaren. En als ze dan een tijdje in Brazilië meelopen, dan zie je dat ze
veel beter terugkomen. Met veel meer ervaring, met veel meer wil om door te gaan. Is er een leeftijdslimiet waaraan iemand zo voor een studiebeurs kan registreren? Voor die beurzen meestal zijn er wel een bepaalde criteria's. Volgens mij onder de 40 jaar. Maar om te gaan voor verdere studie, laat me even wat vertellen. Een heel bekende Surinamer was zo'n 10 jaar geleden kwam hij met een OAS-beurs. Ging hij voor verdere studie in Brazilie. Hij begon met zijn studie op zijn 60ste en deed culturele antropologie. Een van onze bekende Surinamers, Terry Agerkop. De meeste mensen kennen hem wel. Als hij het kan en hij heeft de ring gedaan en goed afgemaakt, kunnen de anderen het ook. Het is echt geweldig, ja. De Portugese taal heeft u aangehaald dat een van de vereisten is. Waar worden die lessen verzorgd? Het Cultureel Centrum Brazilie, CCBS, van de Braziliaanse ambassade. En er begint ook een cursus met de samenwerking tussen de Braziliaanse ambassade en de Antoine Universiteit van Suriname. Waar kunnen de studenten terecht voor meer informatie? Bij de Braziliaanse ambassade en bij het Cultureel Centrum Brazilie Suriname. My name is Bibit. I'm the head of social and cultural affairs of the Indonesian Embassy. This is our second participation after last year, and we see that there are lots of enthusiasm from the students of Suriname to know about Indonesia, to know more about Indonesia. And annually we granted a scholarship to Surinamese students. So that's why we want to participate again at this fair this year to get more participation from Surinamese students. What is your main goal of the embassy, or the embassy main goal for offering scholarships to students? Yeah, well, actually, one of our scholarship program, the name is Developing Countries Partnerships. So we want to make stronger cooperation with other developing countries in this regard with Suriname, and we want to create more people-to-people contact between students here who studied in Indonesia to learn more about Indonesia, and that our people also in Indonesia, they can learn more about Suriname from Suriname student who's studying in Indonesia. And besides that, by having the scholarship, it also helps to increase the capacity of the students for the human development. How can a student apply for a scholarship? They can apply through online, and we have shared our brochure, which contains the information and also the website address. And also this morning we gave sharing session at the breakout session. So we inform them how to apply and through which address of website apply the scholarships. Yeah, we have 3 types of scholarship. Yeah, 2 are arts and culture scholarships. One is for 3 months period, and then the other one is 1 year period. And we also have for master's degree. For master's degrees scholarship. And if you look at the scholarship, what or how can a student qualify for a scholarship? How is he qualified for a scholarship? Yeah, so we set the requirements for the scholarship. The applicants need to fulfill the necessary documents. For example, their motivation letter. We want to see also what is their motivation, how high is their motivation to study, and also we require TOEFL test because it's for international communication. Yeah, and also we conduct interview. Yeah, to know the level of the academic level. Can you maybe walk me through to the information that people got today from the embassy? Yeah, sure. So here we have informations, we have photographs about universities
in Indonesia and then study Indonesia in general. And we have this brochure flyer showing the program. This one is for arts and culture for 3 months. Yeah, and we also put the website here so people can check for more information. Yeah. I see there is a age for the scholarship. Yes, there are a certain limitation of age for the scholarships. Yeah. And here we have other brochure for the Dharma Siswa. It's also arts and culture, and this one is for master's degree. Yeah, and we put some information about universities in Indonesia for people who wants to know more. Yeah. And here, for example, we have, other than universities, actually, we also promote to give more understanding to youngsters about studying in Indonesia, not only in terms of university, because we also have polytechnics, academies, and institutes, where you can see here, with their creativity, they can create electric motorcycle, they can create electric cars. And then these are polytechnics for engineering, yeah, for studying car or automotive engines and airplane engines. We have academies also for fashion and also for cooking. Yeah, so. And if you look at the students that already got a scholarship, can you maybe tell me about their experience in Indonesia with their scholarship? Yeah, this morning session we also invite a lecturer from Anton de Kom University. He studied his master's degree and a PhD in Indonesia. So he shared his experience how to study in wonderful Indonesia. So by studying Indonesia, you not only get the chance to learn the substance of the study, but you can also experience the rich culture of Indonesia, the rich beauty of Indonesia, and to know not only for the study itself, but to enjoy studying in Indonesia. Is it a full scholarship? Yes, for the master's degree we offer full scholarship. Goedemiddag, ik ben Shada Gayadin en ik ben de fellowship officer van de Nederlandse ambassade. Wat heeft de Nederlandse ambassade allemaal te bieden voor degenen die vandaag komen voor informatie? Nou, ten eerste, wij behandelen een beurzenprogramma die meer bestemd is voor de werkende klasse, dus de mid-career professionals. Ik weet niet of jullie daarmee bekend zijn, maar het heet de Orange Knowledge Program. En het is meer voor de werkende klasse, zoals ik het daarnet zei. En organisaties kunnen dan zo'n aanvraag indienen. Het gaat meer om mensen die werkzaam zijn bij de overheid, semi-overheid, NGO's en kleine bedrijven. Waar ze hun eigen studie niet, personeel kunnen trainen. Wat voor trainingen zijn het allemaal? We hebben de short courses en de masters en de groeptrainingen. Hoe lang duurt zo'n training en waar wordt zo'n training verzorgd? Nou, in principe, hoe lang dat duurt, dat is afhankelijk van wat voor training je wil volgen. Helaas is de deadline voor de short courses en de masters net verstreken. Waardoor we voor dit jaar, ik weet niet of er nog een deadline komt voor de short courses. Maar voor de masters is het weer voor volgend jaar, waar de registratie weer open zal zijn voor de mid-career professionals natuurlijk. Ik ga ze geen studenten meer noemen. Maar dat zij dan kunnen registreren bij diverse universiteiten waar het Orange Knowledge Program is neergelegd. U heeft 3 verschillende trainingen opgenoemd, dus de short course en de master. Als we kijken naar deze trainingen, wat krijgt zo'n werkende persoon aan het eind van zo'n training? Nou, u moet het zo zien. De meeste mensen komen voor hun eigen doelen, maar dit is in het belang van de organisatie. Waar u werkzaam bent, vandaar die opsomming van overheid, semi-overheid en noem maar op. Je moet het zien van een organisatie wordt getraind door middel van het trainen van een specifiek persoon die een belangrijke rol kan vervullen binnen die organisatie.
Dus je moet het ook zien als een trainde trainers component. Dus ook kunnen de organisaties ook een groepstraining aanvragen. Helaas heb ik nog is het nog niet opengesteld, want ik wacht nog op de NUFIC, de uitvoerder van dit programma, om dat bekend te stellen. En zo gauw dat bekend wordt, dan laten we het wel weten via onze website en onze Facebook. Wat zijn de onderwerpen van al deze trainingen? Nou, we werken met onze country-specific focus. Dat zijn de beleidsdoelen van onze ambassade en ook van Nederland. Water, dat is eentje. Voedselzekerheid, human rights, sport is ook een focus. Cityplanning en nog een aantal andere die ik nog niet zo direct uit mijn hoofd ken. Als we kijken naar de trainingen die jullie tot nu toe allemaal hebben verzorgd, wat is het resultaat? Nou, wat ik wel wil meegeven is dat wij al in het vorige programma, dat was toen bekend als Netherlands Fellowship Program, waren er voor de hele de Surinaamse bevolking was er de SWM daarin getraind om betere watervoorziening te geven aan het publiek. En een andere is dan de Stichting Bosbeheer Suriname, die ook zo voor de forest ook een training heeft, van zo'n training heeft kunnen genieten eigenlijk. Geven jullie ook informatie aan studenten die een studiebeurs willen? Ja, nou informatie in die zin, we hebben een wegwijzer waar we 10 relevante stappen dan weergeven waaraan een student zou moeten denken. En voordat ze een stap doen om te studeren in Nederland en ook natuurlijk interesseren om ook te studeren in Nederland. Zoals u ziet, a small country with big opportunities.